tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Goedemorgen. 9:10. Leuk dat je kijkt naar deze video. We zijn in Zuid-Frankrijk. Lavendel in de Provence heet deze reis. Ik ben met Veenstra eigen reis op pad. We zijn in Ile-sur-la-Sorgue. Ja, whatever. We zijn nu op dag 4 van onze reis. We gaan vandaag naar een okergroeve en een abdij. En we hebben vrije tijd. Het is hier gisteren 47 graden had ik op mijn klok staan. Het is hier heel warm, maar dat mag de pret niet drukken. We hebben een mooie reis tot nu toe. Dus we gaan er even een leuk dagje van maken vandaag. Ja, ik ga naar de bus. Nou, dat is mooi. Ik heb 9:30 in het hoofd, maar we gaan 9:15 rijden, dus ik ben te laat. Haha. Kijk, ik ben altijd wel op tijd, maar ik zou dus nu sowieso naar de bus lopen om hem op te starten alleen. Nou, dat valt mee. Ik ga nog even de koelkast dan bijvullen. Mensen hebben ook geen haast, zie ik. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Hij is lekker stukje slepen, hè? Nou ja, geen idee. Ik dacht 9:30, maar... App lezen, hè? Hoe? De app lezen. Of zit je daar niet op? Nee, dat kijk ik niet. Nee. Ik sta daar bij het ontbijt mijn koffieding te vullen. Ik denk in één keer, oh ja, we zouden 9:15 weg. Dat is nu. Hoe komen we hieruit? Ja, gewoon achteruit rijden. Goedemorgen. Goed geslapen? Ja, je ook niet extra? Heb je ook goed geslapen? Ik heb ook goed geslapen, ja. Ja, de klok liep een kwartier achter, dus... wij gaan naar Roussillon. Nou, wat is het? 26 kilometer. Dik half uurtje rijden. En dan zet ik u daar mooi in het centrum af. Ze pressen een beetje Romeinse op het Ik weet niet wat jij jou... Die heb ik niet. Jou binnen de bank. Ja, breng je ons nog een dorp? Ja, zeker, zeker. No worries. Hier links moet ik parkeren. Oh ja. Alleen tot 11 uur leveren. Zal ik het doen? Ja, hij gaat wel de parking op. Oeh, dit mag niet. Maar het kan wel. Is het al 11 uur? Nee. Het is nog niet 11 uur. Nou, dan lever ik even een groepje mensen af. Het kan wel zijn dat je naar beneden moet lopen dus straks. Heeft u net gezien waar die bussen stonden links? Ja. Bij de rotonde? Ja. Nou, dit pad volgen en dan zijn we midden in het centrum. Kijk, hier zet ik jullie af. Ja? Hallo, mevrouw. Als u die kant op gaat, daar zijn wat restaurantjes en zo. Traversée interdit. Nou, in ieder geval dat de weg is afgesloten voor mij. Maar ja, ik moet hier toch weg. Dus ik doe net alsof ik niet kan lezen. Moeten keren of niet dan? Meneer aan de kant.
dat was echt heel smal. Daar gaat mijn hartslag dus wel van omhoog. Holy shit. 137 en hij was 5 minuten geleden 75. Oh ja, wat doe je hier dan ook? Ja. Kom ik daar weer beneden? Ik ga wel even om. Oeh la la. Ja, dat vind ik wel spannend. Oh, ik kon echt zo langs die muren. Het staat niet voor niets verboden voor 3,5 ton, maar ja, als je er eenmaal in gaat, dan moet je ook door soms. Vet langs het terras ook. Die mensen zaten mooi op het terras daar. Nou ja, kom ik aan. Joehoe. Hoi hoi. When it's time to fly, it's butterfly season. I'm finding my way. There in this bed when you ghost every night. I can't love you. Ik zie dus dat er camera's hangen in Roussillon. Roussillon. Nou, perfect. Ik ben daar mooi in geweest. Ik hoop dat we er mooi op staan. Kijk, nou hier is dan de busparking. Net kwamen we hier van links uit die straat. Stallen. Ik weet niet waarom, maar ik heb zin om schoon te maken. Dan gaan we even zweten. Ik ga denk ik met een stap naar boven, even door het dorp heen. Maar dan naar beneden lekker afkoelen. Rijwind. De bus is weer netjes. Ik heb nog 2,5 uur. Hier reed ik dus net met de bus. Dapper. Heb ik zomaar dat mooie uitzicht niet eens gezien. Oeh, wauw. Nou, dit is dus van de okergroeven. Dat gaat om deze stenen, rotsen, muren. Er werd dus vroeger pigment oker uitgewonnen. Goed dat die hier net niet waren. Marian. Mariansje. Hey, vrouw. Ja, heel leuk dorp, maar mij even te warm. Dus ik ben even helemaal het dorp rondgegaan met Stef. We gaan even hier chillen. Ik zal mijn parkeerkaartje daar eventjes betalen in het hokje. Ik sta hier nu 3,5 uur en we gaan zo rijden 21 kilometer naar Abdij van Zeeland. Het was €4,40, dus daar doen we het voor. En ik moet dus per se hier langs en mijn navigatie stuurt me eigenlijk daar langs, maar dat schijnt dus niet te kunnen. Ik ga direct mijn verhaal vertellen over het klooster. Wij gaan naar de Abbey de Sénangue. De abdij stamt uit 1148. De monniken leven hier nog steeds volgens de strenge regels van de heilige Benedictus, bid en werk. Ze leven in stilte, voorzien in hun eigen onderhoud door het verbouwen van lavendel. Voor een heel groot gedeelte aan de kant, want die zie je heel
gelegen. Bij olijven. Oeps, oh, als je net Ah, is weer weg. Veel. hier, hij staat op de borden. Abdij de Senang. Nou, we doen je richting even aan. Dat is vakwerk, nou, dat zo steen. Wauw, Ja, mooi dat is uitzicht. Ja, jongens. Dit is Gordes. Ja, Zak ik naar beneden. nee, daar klapt hij in één keer in. Maar ik sta er tegenaan en ik hou hem dus wel op. Ja, ik zie het. Ja. In de bus natuurlijk, dus even iets verder. Nou, daar loopt ineens een struder uit de bosjes. Winkel. Uiteindelijk waren de boompjes en die waren op zes. Zo fris goed. Oké. Ja. Dat was dan te dan. Aan de linkerkant moeten we straks de abdij kunnen zien. Daar ergens. Oh ja. Hier beneden. Ja, in de diepte ligt het. Ja. Bij die abdij lopen. Van nature en dan ben ik Even alle auto's voorlaten. Nee, nog 2. Nog 1. Door. Uiteindelijk wel. Heel goed. Ik moet heel even achter kijken of daar een paal staat. Eén moment, dan parkeren we even iets netter en dan lopen we met z'n allen daarheen. Gekkenhuis hier, wat een drukte. Ik loop sowieso even naar de abdij toe, want ik moet nog betalen voor de groep. De tickets, daar is hij. Nou, hier staan de bussen. Mijn collega die deed al heel ingewikkeld over de route er naartoe. En dat snap ik, want het was wel echt één richting op zich. Maar ja, het spreekt voor zich. De route Senang vol en je komt er wel. Het is helemaal geïnstalleerd met een oortje voor de rondleiding. Ik ga naar beneden. Ik trek dit niet. Een uur lange rondleiding. Ik ga in de bus zitten, ik moet koffie hebben en niks doen. Ik ben echt te warm of zo. Deze man zegt mij net dat ik rechtsaf moet gaan. Deze bus, die oranje daar. Die zegt dat ik hier rechts moest. Nou, ik dacht het toch even niet, vriend. Dan gaan we dus weer over het smalle stuk daarboven. Zo, lekker koud water van mijn nieuwe vriend Paolo met de Volvo. Bye! Blackbird. Ik ben hier nu 2 uren. We gaan zo weer verder rijden. Ik heb eigenlijk bij God geen idee hoe laat het is. Hoe laat we gaan, ik weet wel hoe laat het is. Het is 4:45 en ze hadden een guided tour officieel van 3:30 tot 4:30. Nou, en dan nog even struinen en dan komen ze hier zo wel weer heen gelopen. Oh, daar komt al een van onze mensen aan. Nou, dan denk ik dat we zo gaan. Ja, 25 kilometer terug naar het hotel. Hallo! Dag! Hoi, kon je je hond niet ophalen? Nee, je mag daar niet in. Jawel, ze gaan mee bussen. Ja, maar mag niet. Oh? Die Spanjaarden die gooien dan weer even route in te eten, zeg maar. Ik kan dat moeilijk draaien. Dag. Jij was er niet. Ik stond daar, ik denk ik ga het niet doen. Maar goed, was het wel leuk? Ja, ik mag daar niet komen. En dat is dus de pest als andere buschauffeurs maar wat doen. Want die Spanjaarden die zetten hem daar voor de deur, maar dat is niet de bedoeling. Dan verwachten ze dat ik dat ook ga doen, maar ja. Ik had wel verwacht dat je ons even zou verwennen. Ja, maar dat heb ik al zo net ook al gedaan in dat andere dorp. En gisteren was ook een bonusje. Dag! Nou, 25 kilometer, moet ik het hier rijden of zo.
Ja, nou, nee, die wel over jou. Dan is hij hier. Als die zo'n Goeiedag, we zijn weer geparkeerd. Eindland, Frankrijk om 17:46. Dus vandaag 8 uur en een kwartier onderweg geweest. Busje even opruimen. 7 uur eten. De buit. Daar gaat ook niet. Gezwommen, gedoucht en naar het eten. Lekker man. Bijna 9:45. Ik heb al gedoucht en ik ga koersen. Tot morgen. Morning. 8:45. Vandaag gaan we naar een lavendeldestilleerderij. En daarna naar een dorpje met vrije tijd. Het is weer een mooie dag. Het wordt weer lekker warm. Ik ga naar de bus. Ik moet om 9:30 rijden. Dus ik vul snel mijn koffieding en dan loop ik naar de bus. En dan kunnen we gaan. Kijk, de andere zwembad is nu ook gevuld. Die was 2 dagen geleden nog leeg. Gefeliciteerd! Zo is dat, hè? Ja. Morning! Goedemorgen. Gaat het goed? Ik moest een beetje snel. Oh jee! Ja, ik verkletst. Oh jee! Nee, jouw dinges doet het niet. Zal ik jouw dingetje even het laten doen? Gaan we even zingen, want we hebben een jarige. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria. Hippe de hip. Hoera! Daar moet op gedronken worden. Hi-ha-ho. Daar moet op gedronken worden. Hi-ha-ho. Het feestcomité. Nou. Je bent met er eentje. En dat is alles. Oh. Plaatsen. Beginland. 0939. Pardon? 137 kilometer. Naar de, ja inderdaad, naar de destilleerderij Okido. 2 uur rijden. Verrassing. Ik denk, we doen weer even zo. Nou, nee hoor. Hier ligt Marseille. Dat uit En we gaan diverse delen vandaar bestaat. En naar daarna daar mogen we rijden. gewoon weer verder lummelen. Marseille. Lavare, wat wassen betekent. Tijdens ons bezoek aan de dis, het is destilleerderij. Want het onttrekt een olie. En distilleren, dan wordt er alcohol bij gebruikt. Nou, dat was het. En dan mag nu Dirsa. Nou ja, ik wou alleen zeggen dat het 2 uur rijden is. La. Oei. Vandaag ging dat eerst dat een keer gezeten. Ik heb zo vaak volgende week weer eens. En sommige van die velden. Dat is 47. Ja. En dit is het winkeltje waar je alles kunt kopen. Zo, bij de lavendeldestilleerderij.
Wat het ook maar wezen mag. Het ruikt hier naar lavendel. Nou, een fantastische busparkeerplek. Oh ja, ik kan hem daar wel even neerzetten, ja. Ik kom er op dag 5 nog eens achter dat ik een knopje heb voor de deur. Nou, oké, gaat hij zo open. Nou, oké. Is dit beter? Weet ik niet, maar prima. Because they don't need so much water. We zijn in de bioscoop. Hallo. Een leuke film over lavendel kijken. En vind je dat ook zo leuk? Ik vind het heerlijk. Ik vind het echt heel interessant. And at the end of the video, you can ask. Species that likes dry and stony soil. In the region, we produce the bee is foraging. She's preparing the honey of lavender. Its floroscape is made with a... Ik ben bedwelmd. Ik ben bedwelmd. Ja. Oké. Nou, we hebben een film gekeken over lavendel en dat was het. En nu kunnen ze gaan shoppen. Oké, dus we hebben 2 uur gereden om een film te kijken van 20 minuten. En dan mogen ze nu de winkel leegkopen en dan mogen we weer gaan. Nice. Oh, hier zijn mooie bloemen. Dat kan ik zo wel doen. Ik ga eerst in de bus piezen voordat iedereen terug is. Nou, lavendel jongens. Lavendel in de Provence. We kunnen naar huis, we hebben het gezien. Ik moet nu een plek zoeken om tussen die lavendel door te rijden. Komt vast goed. Zo, even wat pictures gemaakt. En nu gaan we 31 kilometer naar Moustier Sainte Marie. Juist. Binnendoor, door de velden. Hartstikke leuk. Zien of deze net zo mooi is. Van Boerwald. Ja?
Komt daar wat aan, Marjan? Nee. Ja, nu wel. Ja. Heel hard zelfs. Ja, te laat. Ik ben er al. Maar hij stopt. Ja, het is oké. Het is oké. Ja, maar hij kwam ook wel heel hard aan. Komt er wat aan? Ik zie nog niks. Zo. Nou zeg, echt wel. Is dit maar eentje iets? Ja, nou moet hier. Hè? Nou. Als u hier rechtdoor loopt, zeg maar, Chemin de Paradou, achter het hotelletje, daar is de trein. En het wandelpad. En het wandelpad. Ik kan hem zo even niet laten staan. Nou, kijk. Moustier Sainte-Marie, ja, daar, inderdaad. Een lekker klimmetje was dat. 1 uur en 3 kwartier staan we hier. En nou is er een uitdaging, want deze man die kan nu er niet in. Bonjour, je vais tous donner à André les tickets, allez-y, montez. Bonjour, I have 40 passengers as well. They're over there. Toi, allez. Hier? Ici? Ah mais c'est pas un groupe, pour le groupe. 30. À quelle heure? Maintenant ils sont là ou ils sont là-haut? Ah mais ils sont là, bah là non. Là non, j'ai déjà un groupe. Full. Het past nu niet. We moeten even wachten. Non, dans 20 minutes, j'ai Anne-Marie. Hoeveel? Dans 20 minutes, j'ai Anne-Marie. Là, je peux plus. Non possible pour aujourd'hui. Niet beschikbaar vandaag. Hoe laat? Pour réserver pour le prochain coup. Nee, er is geen plek. Vandaag. Ja. Prochain coup pour réserver. Kom. Je moet even napraten. Faut appeler avant. Ah oui, full. Nou, die trein zit vol. Dat lukt er ook nog. Hier mensen gaan liften. Hier, nu staat dit er nog maar aan. Ik moet naar de drop-off plek. Ik heb toestemming van de municipale politie. Dus ik moet even naar een andere... Ja, de busparking is vol, dus ja. Oké, geen idee. Politie toestemming om naar de short stay locatie te gaan. Wat doe je nou? Dat kan toch niet? Bonjour, dat past niet. Dat past zo toch niet, joh. Tut. voor 4. Ik sta nu 1,5 uur hier op dit stukje strook, whatever het ook maar is. Ik ga de mensen weer ophalen. Die hebben 4 uur een trein daar naartoe, naar die parking. Dan gaan we weer terug naar het hotel. Op papier is het 3 uur rijden, maar dat gaan we nog wel eens even zien of dat zo is. Het begint te regenen.
Zo, staan we. 173 kilometer Ja, terug in naar het deze hotel. Een beetje regio binnen is, doorkabbelen. Dus dat is 2 uur en 40 minuten rijden. Hoe vonden jullie het dorp? Nederland. Staan die mooie bomen langs de weg? Heel mooi. Is er even op Pluto. En maar een kerstje aan de strand. Dus we hebben een legeruniform. Als ik terug Het kom in stadhuis. de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Die heet- Oh, die wil liften. Ja. Hoeveel zullen we hem vragen? Wauw, vind ik wel mooi. Dat wil ik nog wel een keer doen. Ja, het mag niet, maar... Verandert hoe het voelt met beleg. En daar bespreken wij even. something to me that I can't explain. Hold me closer and I fear no pain. Every beat of my heart, violence in the street. That is what we are, no one in between. How can we be wrong? From one lover to another. Everything is nothing if you got no one. You walk in the night. Mountains, the forest, the land of the sea. She knows she's gotta go. She knows she's one of them. And the brothers of the highway, the children of the way. But that is so much true. Deep inside you know that he loves you. Don't walk away. I just wanna say, baby, I'm sorry. Find another way. And I know you're beautiful in every way. Rijden naar zijn stuur en binnen voor de weg. Die op je duimpje kent. Rij maar door, want dan ben je terug. Eindland, Frankrijk om 18:55. That's no good for me, just before the sun goes down. 9,5 uur onderweg geweest. I keep on rolling, rolling, rock and roll, feeling alright. Opruimen en eten. Is dat zo? Wij moeten nog even vergaderen over morgen. Zo, die is lief, hè? Hallo, poesje. Vind je het douchen en koezen. En tot morgen. Morning. 20:20. Vandaag een dagje Avion en Pont du Gard. Dat is een hele mooie brug vlakbij Avion. Ik ga naar de bus. We gaan om 9 uur vertrekken. Ik behaal nog even koffie en dan kunnen we gaan. Dit is een buschauffeur. Morgen. Oké, koelkast even bijvullen. Zo, start klaar. Deurtjes los. Morning!
Duitsers die apen ons na, dat kan ook. Oh, die gaan ook naar Avion? Nou, leuk. Ik wens ze veel plezier. Hallo! Beginland Frankrijk om 8:59. Je had geteld, hè? Ja, Mooi zo. goedemorgen allemaal. Ik ben niet zo goed bij stem vanmorgen. Alleen vanmorgen? Sorry, dit was even de sneer, hoor Tirza. Weet je wat Tirza zei? Alleen vanmorgen? 36 kilometer. Nou, dat Uurtje klopt. Ik rijden. vind mezelf heel goed zingen, maar mijn omgeving niet. Dus Tirza kan niet. Ja, wifi transmet toe. Het is niet zo brede muren. Het staat goed. Even denken, wat doe ik? Nou, dat past niet. Dus ja, dat past wel in het midden. Ik vind dit nou niet zo'n hele leuke plek. Ik denk dat ik toch één verder dan moet naar de PNR. Maar dit is de P. Oh ja, zo kun je ook in vrachtwagen lossen, ja. Is dat een Nederlander? Ja. Best slim. Oké, wat ga ik doen? Wat ga ik doen? Wat ga ik doen? Wat ga ik doen? PNR. Er staat nog een bus langs je. Ja. Mag ik daar niet langs? Ik weet het allemaal even niet. Ik heb een error. Ja, ik doe het. 30, dat past. Ik krijg zo'n beeld van Pont de Avion. Met de 4 bogen die er nog zijn. Nou, het scheelde toch 10 meter. Huh? Dit is een betere plek. Herkenbaar en zo. Tot later. Doei doei. Tot straks. Ik had echt error. Ik kon even niet meer rijden. En nadenken vooral. Dat heb ik soms 's ochtends. Dan heb ik echt opstapproblemen. Dat had ik nu ook. Ik kon even niet meer nadenken. Maar goed, we zijn in Avion. Mensen zijn eruit. En ik ga tanken. Want ik heb nog maar een kwartje. Dus kwart tank. Dat betekent dat ik nog 200 à 300 kilometer kan rijden. Morgen ben ik niet in de gelegenheid om te tanken. En ik reed net hier vlakbij de stad een tankstation voorbij waar ik denk wel in te passen. Dus perfect. Ja. Ja, dat moet wel passen. 4,40 meter. Nou. God, oh god. Ja, hier. Truck diesel in AdBlue. Geweldig. Ik rijd naar een tankstation omdat ik moet poepen. En dat ga ik niet in de bus doen, want dan drijft hij hier nog een halve week rond. En dat is smerig, want het gaat meuren en daar heb ik gewoon geen zin in. Klop ik hier aan. Sorry, we don't have a ladies toilet. Ik zeg, I can use the man toilet. No, you cannot, we don't have a ladies toilet. Dus met andere woorden, die kerels die hier leuteren om de 5 meter in de bosjes hangen om te zeiken, die hebben een wc. En ik moet 1 keer naar de wc en ik ook, dat is niet een wc. Nou, daar word ik echt slecht van. Nou, dan sta je dan midden in Avion. Ik ga nu ook ergens anders tanken ook. Zoek het maar uit met je no ladies toilet. Nee hoor, daar ga ik mijn centjes niet heen brengen. Het zijn niet eens mijn centjes. Hier, dan moet ik dus een half uur rijden, hè? Voor 8 kilometer. Nou, dan is die keutel alweer teruggetrokken, dat weet ik wel. Misschien als ik aardig was geweest, dat het wel mocht. Deze vrouw heeft honger. Manger? Stuur foto in het zicht. Oh, daarin. Tweede pomp ook geen wc. Wat is er mis met mensen? Hoezo hebben ze hier geen wc's? Ook niet als ik het lief vraag. Mag ik ook niet even naar de wc?
zijn mijn ruitenwissers open. Wat doe jij? Hè? Les bus, là-bas, station de bus là-bas. Tanken! Eh oui. Je moet tanken, vriend! Blijf met je klauwen eraf, joh! Ik moet toch tanken? Echt, joh, wat heeft iedereen? En nou voor 250 liter getankt. 523 euro. Die vent net met zijn ruitenwisser, dat deed hij natuurlijk omdat ik hier geparkeerd stond. Ja, ik zat op de wc. Laat me met rust. Meteen die, het is nou een stationnement. Nee, dat snap ik ook wel dat ik hier niet mag parkeren. Ik ben toch binnen? Ik sta hier toch niet voor de grap? Dat zeg ik zo vaak. Ik ben hier toch niet voor de flauwekul? Alles heeft een reden. Onthoud dat. Mijn tank zit helemaal vol. Dus ik kan weer even vooruit. Ik heb nog een halve tank AdBlue. Ik ga nu koffie halen. Ik ben even bij de Lidl. Ik heb even wat fruit gekocht en kwammertjes. En nu ga ik de groep weer ophalen. Het is inmiddels ook 1:15 en ik moet nog Avion inrijden en dat duurde net zo lang allemaal. Ik ga vast die kant op, dan sta ik maar op tijd stil op de ophaalplek. Dan gaan we door naar de brug. Nou staat hier 3,20 meter verboden. Maar ik ga er wel doorheen, kijk. Want het door het midden past dus wel. Maar je moet niet door die rechter gaan. Zie je, het past gewoon. Dat is voor 1 rijbaan. En daarom is mijn navigatie ook in de war. En dat soort dingen moet je blijkbaar weten. Oh, lekker. Dat is wel even fijn, ja. Hi. Jullie zijn helemaal top. Hi. 25 kilometer naar de Pont du Gard. Dik half uur rijden. Sur le pont d'Avignon, dans de temps, sur le pont d'Avignon, ça c'est bon. On y va? Ik weet niet wat het betekent, maar we doen het. We gaan. Aha, aha, aha. I don't need a 9 to 5. Don't give me no office life. I don't like the targets. Don't tell me what to do. I don't want to stick around. Just give me the guitar sound. Fire up my truck and I'm driving back to the end. I keep on rolling, rolling, rock and roll, feeling alright. Keep on rolling, rolling, rolling. Everything goes tonight. 50 miljoen liter. Nu zijn we de nullen te. Maken nou, we hebben dan zo'n tijd slot. Je is heel veel trappen door dat is een prachtig plaats. Ja, inderdaad. Nou, we hebben hem weer. Hij mag blijven. C'est un beau roman, c'est une belle histoire. Et contre chez lui, là-haut, le voyageur. Ils se sont trouvés au bord du chemin.
chanceux. My horse, they're home and I welcome them all. Crashes into us. Nou, een hele mooie straat. Het lijkt hier wel heel rustig. Beetje. Dan moet je wel daarin. Ja. Ja, misschien. Tirza. Ja. Ik denk hier links. Oh, daar. Eventueel gefixt. We gaan weer terug. 88 kilometer, 1,5 uur rijden. Ik stond blijkbaar op de verkeerde parking. Wij stonden au droite en we hadden au gauche moeten hebben. Links of rechts. Want aan de andere kant was het museum. En nu moesten ze dus helemaal over de brug lopen om bij het museum te komen. Terwijl het veel korter was geweest als we daar hadden geparkeerd. Maar ja, dan heb ik dus verkeerd gekozen. En als niemand mij vertelt dat dat zo is, dan loop je dus dingen mis. Ja, de mensen weten het niet. Alleen één stel die er helemaal heen was gelopen, die wees ons daarop. Maar ja, geen idee hoor. De bordjes zeiden ook dat ik sowieso hierheen kon.
Graag dien. Ook bedankt. 5:20. Eindland. 8 uurtjes onderweg geweest. 220 kilometer gereden. Dan stuur je foto in het zicht voor het ochtend. Ik vind het fijn dat ik bij jou ben. Al is het meestal niet voor lang. Ik moet er voor een weekje tegenaan. Gezwommen, gedoucht en nu nog even eten en dan is het dagje weer mooi vol. Schone kleertjes aan, hij zakt me van mijn gat. En allemaal dat soort geneuzel. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je me leuk vond, laat even wat hypepunten achter. Dan zie ik bij de volgende video en dan zie je de rest van deze reis. Doei! She's flying through the air.